Honderden supporters togen naar Eindhoven, wat het gevoel liep besterkt dat Nijmegen in de finale te pakken weer. Het begin is goed, want de jongste speler van de Flyers, Pim van der Meulen, Santjenier, zette 1-0 op het bord. Vlak voor het einde van de eerste periode maakte de Devils onverwachts de liekmakker en is de spanning weer op. In de tweede periode staan de Friesen na 24 tellen alweer op voorsprong door Larsen Edel. En dan gaat het hut. Trevor Peterson, 3-1. En uitblinker Joachim Holma scoort de 4-1. Maar de Devils komen weer om. Medisant maakt het 4-2. En dan dit moment. Keeper Martijn Oosterwijk skopt de goal van het plak. Penalty, Nijmegen. De spanning groeit, maar Medisant mist. Het wordt alles als niet voor Nijmegen. De keeper erouw voor een extra speler. Joachim Holma onderschept en de 37-jarige routinier beslist de finale. De tredje beker voor de Flyers is een feit. Hij is binnen! Ja, hij is weer binnen. Ah, geweldig. Ik kan het niet beschrijven nog. Het is gewoon geweldig. Ja, 3 keer een scheepsrecht zeggen ze. Ja, dus ik ben ontzettend blij. En ook nog in Friesland waar ik vandaan kom. Dus ja, heel mooi, heel mooi. Second period we played really well. Third period, big game like this, the nerves were a little bit there. We got some penalties, but we closed it down. Our penalty kill was really good. I'm really proud of the effort of the boys. Sneun spelen de Flyers in de reguliere competitie weer tjen, jawel, Devils Nijmegen.